beslissende moment van deze partij. Beide spelers moesten hun uiterste best doen om de tijdcontrole te halen. Dat was een buitengewoon spannende fase van de partij. En ik wilde nog eens rustig nakijken wat hier allemaal gebeurd is. Sijbans die kwam bijzonder goed te staan. Sizov die had op dit moment een hele zwakke schijf ver naar voren. En die schijf die werd op dit moment door Sijbans aangevallen. En toen heeft Sijbans zelfs een schijf gewonnen. Want Sizov die heeft die schijf laten slaan. Hij kon er ook heel weinig aan doen. Want stel dat Sizov die schijf zou hebben opgevangen, dan zou hij hem later toch verliezen. Kijk maar. Sijbans valt hem nog een keer aan, dreigt hem nu te pakken. En die schijf van Sizov die kan hem niet dekken, want er komt een kleine combinatie. Hij moet slaan, hij moet weer slaan. Sijbans die krijgt er nu 2 en krijgt dan links beneden bovendien een schijf waarmee hij naar dam kan lopen. Betekent dat Sizov hoe dan ook een schijf moest verliezen en hij zou dan ook verloren komen te staan. Sizov die deed het anders, hij deed die niet, maar hij liet meteen slaan. Nou, ging nu naar voren, daar een beetje. Nou, deze setten heeft hij zo pas ook allemaal zien spelen. Nou, die schijf dreigt door te lopen, dus die moet Sizov tegenhouden. En dat is de zet die Sijbans had moeten doen. Als hij die had gespeeld, dan had hij sowieso de partij gewonnen en dan was hij nu wereldkampioen geweest. Maar ja, hij moest snel spelen en snel denken en toen deed hij een niet zo hele beste. Sizov antwoordde en toen moest Sijbans nog 1 zet doen voordat zijn vlag zou vallen. En dat was alweer een zwakke, dat was deze. En toen was het een definitieve remise, want Sizov die had een leuke wending. Hij gaf een 2e schijf, stond er nu zelfs 2 achter, maar viel aan. Met 2 schijven achterstand staat Wit nu toch niet verloren, want hij dreigde ten eerste al 2 terug te slaan. En bovendien heeft Wit nog een ander voordeel. Hij dreigt namelijk op rechts een dam te halen. Betekent dat, dat zwart hier toch aan 2 schijven voorsprong niet genoeg heeft om de partij te winnen. Er werd nog wat verder gespeeld. Sijbans die bereikte nog een eindspel, dus na deze slagwisseling, waarin hij een schijf meer had, dat kunt u nu zien. Wit heeft nog 5 schijven en zwart heeft er 6. Maar dat eindspel dat was toch niet voordelig genoeg voor Sijbans. Beide spelers liepen naar dam. En Wit had in deze stelling het eerste recht van zetten. En dat was juist voldoende voor Sizov om een mis te bereiken. Heb je dat niet gezien in de partij dat je die kon doen? Ik dacht wel dat ze deed, man. In andere tijdmoment. Na afloop gaven beide spelers commentaar voor een bomvolle demonstratiezaal. Oh ja, natuurlijk. Ja. Heeft er iedereen gezeten? Oh, ik heb wel een paar zetten later. Nou ja, net zoals Alex zei. Een paar zetten later heb ik er wel naar gekeken, dit soort winningen. Alexei, hartelijk gefeliciteerd met de wereldtitel. Hoe kijk je nu op de match terug? Veel excuses voor mijn slechte Nederlands. Ik probeer het toch. Prima. Ja, de match begint heel nieuw voor mij. Heel slecht. In de tweede partij heb ik een niet echt verloren. Dat partij was geanalyseerd nog in december vorig jaar. En deze stand op het bord staat. Maar ik toch probeerde op bord gedurende de partij nog beter spelen. Maar dat mag niet. Ik verloor natuurlijk kansloos. Toen strafte mij. Na deze partij probeerde ik de spanning niet uit weg gaan. En ja, denk ik, tweede half van match was heel spannend. En 18 partij
Toon valt vlak door deze spanning, denk ik. En nog spectaculaire laatste partij. Ik kan verloren, maar ontsnapte toch. En Ton, hoe kijk jij terug op de match? Nou, ik zal niet zo gedetailleerd op terugkijken als Alexei zojuist gedaan heeft. Maar ja, het is voor mij een hele belevenis geweest, een hele ervaring. Niet altijd een onverdeeld leuke ervaring, want het gaat natuurlijk met heel veel spanningen en zo gepaard. Maar het is toch iets waar ik met voldoening op terugkijk. Het is bekend dat jullie geen hekel aan elkaar hebben. Is het niet ontzettend moeilijk om een maand lang elkaar het leven zuur te maken? Ja, natuurlijk. Dat is 100 maal zwieriger als een toernooi spelen. Ja, het heeft zijn voordelen en zijn nadelen. Maar laat ik vooral het voordeel eruit pikken. Ik had me kunnen voorstellen, menig topspeler die op een zo belangrijk moment een partij wint als Alexei in de 18e. We kennen allemaal het gebaar wat Kasparov gemaakt heeft toen hij wereldkampioen werd. Hij had als een gek kunnen staan gaan juichen, maar hij is in tegendeel heel rustig blijven zitten. En we hebben de partij nog een beetje geanalyseerd. En ja, ik denk dat hij dat. We hebben het er nog niet over gehad, maar ik denk dat hij dat gewoon gedaan heeft. Ook om mij een beetje op te vangen. En dat was voor mij natuurlijk een enorme teleurstelling. En nou ja, dat is gewoon ontzettend aardig. Wat ga je de komende tijd doen? Nou, ik heb niet zoveel plannen. Ik moet heel goed nadenken of ik doorga met dammen. Of in die zin of ik blijf wedstrijd spelen. Of ik meedoe met wereldkampioenschappen bijvoorbeeld. En verder blijf ik werken aan tijdschriften, wat ik al een paar jaar uitgeef. En iedere week is er de Volkskrant rubriek. Dus, de clubcompetitie is er nog. Maar ik heb bijvoorbeeld lang niet zo'n overladen programma wat het wedstrijdspelen betreft als Alexei. Alexei, wat ga jij de komende tijd doen? Op 4 maart vertrek ik naar Rusland. Eén week zal ik rusten. Maar op 12 maart... neem ik start in het Russische kampioenschap. Heel veel succes in alles wat jullie doen. Bedankt. Tot zover ons verslag van de match Tjizhov-Sijbrands. Eind dit jaar krijgt Ton Sijbrands in het WK te Groningen misschien een nieuwe kans. Dit was het wat ons betreft. Tot ziens.